Op nummer 5. En dan mijn nummer 4. Mijn nummer 4 ga ik te steen het Woudegemaal. En dan op 3. En dan op nummer 2. Ja, het is iets wat al haast want uitsterren is. En dan op nummer 1. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet werd een nieuwe top 5 van Chits. En deze keer een top 5 met leuke uitjes die we de oude tijd dienen hebben. Want ik wil wel eens vragen van, wat is er nou te dwaan hier in Friesland? En er is niks. En wat maken we bij de band? Nou, ik zal je hem vertellen, er is meer dan genoeg leuks te dwaan. En ik ga hier even 5 dingen eruit pikken. En misschien is het wat voor hem. Dus ik ben benieuwd wat je hem ervoor vindt. Hier komt mijn top 5. Op nummer 5 ga ik de gondelvaart in Oudeborn. Wij ben hier een keer uitnodigen om deel te komen en het weer echt prachtig. Dus juist de mooiste boten met de mooiste creaties, grut lieds. Er wordt acteerd, er wordt zong, er is muziek, er is lucht. Het is echt schitterend mooi om een keer mee te maken. Nou ja, ik kan er wel over vertellen, maar wij hadden al een keer vlogd. En dat wie vlog 397. Check maar even. Zo'n mooie lampjes hing je daar, zag. Ja. Gangnam Style. Oh, die mammoet die loopt. Ja, die had de karren achter hem op. Zie je dat? De mammoet loopt de karren. Hierdoor zakt de waterstand met 2 gemaal en een groot gemaal en een stoomgemaal ervoor dat de waterstand vrij snel naar beneden gaat. Nou, wat zei ik, dat weer echt gewoon geweldig. Dus ben me daar nog nooit geweest, ga er een keer heen met de band, want ze zullen hun echt de eigen uit er. En dan mijn nummer 4. Mijn nummer 4 ga ik te steen het Woudegemaal. Lessen wie het wetter heel heeg en wie het Woudegemaal weer helemaal op stoom bracht. En we zijn, ja, we woonden er altijd al graag heen. Jelke weer al eens west, ik nog neer. En het lag me altijd al wel, maar ik denk van ja, zoet wel wat wezen. Nou, wij kwamen daar allereerst, ziet het er al heel prachtig uit als er onrin komt. Maar als dan ik in dat gebouw komt, alles is nog echt in de oude stijl. En het ziet er al je zo netjes uit. En we het heel mooi begeleid, werd verteld hoe het gaat. En ja, de band die wint echt wel onder de indruk. Dus wij zijn er west, ik had het vlogd. En dat wie in vlog 681. Check maar even. Oh jongens, mooi. Dit is cool. Ja. Ziet er wel heel mooi uit. Maar is echt gewoon naar binnen. Ja. Wow, dit is zwemmen. Oh, dit is vet. En dan zit het Woudegemaal achter die. Cool. Snel. Zit die af, je doet het gewoon in. Hetzelfde idee van heel muziek. Nou ja, zoals je hem zeggen, weer dat gewoon echt prachtig mooi. En er zit er ook nog een heel beziekerscentrum bij. Waar de berg van al je dingetjes dwang kennen. Met zijn VR-bril. En waar lezenkist, hoe het al je ontstaan is, hoe het bouwd is. En ja, dat wie toch echt wel de moeite waard. Het wie volle mooier dan dat ik tocht hier. Dus zeker de moeite waard. En dan op 3. Op 3 had ik de trekkertrek. Nou, in heel Friesland binnen wel verschillende soorten trekkertreks. Dus je kist in alle dorpen er haast wel wat te doen. Maar best er nog nooit west, ik zou zeggen, ik er even heen. Want ja, die bulderende trekkers en al die oude trekkers les bij Del in de kist. Vaak is er heel wat te doen van de band, springkastjes, dat soort dingen. En kist er lekker eten, wat drinken. Ja, ik kan er wel vertellen, maar check maar even. Want wij binnen bij de Trekker West in vlog 634. Eens even zien, alle mooie bandjes. En wat vind je van de trekkertrek? Leuk. Ja? Wat is je favoriete trekkerwerk? John Deere. En van die? Of is al even mooi? Al even mooi. Mooi man.
te gek toch? Wij hebben echt heel veel willen gewoon. Ik mocht haar interviewen deze keer. We zijn ook als jedderen bij een trekwest in Rensje Megeest. En toen weer de Ben ek mij. En die vond het echt geweldig. Dus ja, zeker de moeite waard. En dan op nummer 2. Ja, het is iets wat al haast om het uitsterren is. Wat ik wel heel jammer vind. De versierde wijn. Wij gingen vroeger altijd op de versierde wijn. En ik vond het schitterend. Hier in het dorp leeft het heel erg. Maar waar het heel dal echt nog heel wat leeft, is in Eijem. Eigenlijk gaan we elke keer echt naar de versierde wijn in Eijem. En het is echt een onreder, want daar ben de allergrootste wijn, de mooiste wijn, de jeugd. En van jong en oud, els niet tot en mij. En ja, het is gewoon een heel spektakel. Dus ben we daar nog nooit best, ga er even heen. Best benieuwd hoe dat eruit ziet, check maar even. Send upon the prow. Wow. The geist here, last year. Steady course to the haven. Wauw, dit is echt vet. Dit is echt cool, ja. Zo'n beetje spannende muziek, hè? Maar wel heel mooi met al die vikingen heen. Er staat maar een boot op het dik. Nou, wat zei ik? Echt berengezellig, superleuk om te zien. Dus de versierde wijn in Eijem. En dan op nummer 1. Het Flyerfeest in Nijhoanne. Wij zijn er dit jaar voor het eerst west. En ik had altijd een verhaal van, hey, daar moest een keer heen. En dan kreeg ik een berichtje, Soest, ik kom er wel te vloggen daar. En ik denk van, ja, nou moet het toch maar een keer even. Dus wij in de auto verfokken daarheen, in de oude auto. En wat daar al even net te doen is, van de band, van Grut, van Lieds, trekkers, bisten. Ja, echt van alles en nog wat draaimondjes. Ja, check maar even. In vlog 658 ben we er west. Check het. Nou, draaien. Zachtjes aaien. Maar zo aai. Ai. Kom maar. Met mij. Oh, wat een poppie. Mem, die helpt je. Dus ze doet niks. Heel lief. Beetje spannend. Wel heel mooi. Ja, toch even. Oh, dat doe je goed, zeg. Hey, ja, dat doe je hartstikke goed. Nou, even zien, wat hebben we hier voor moois? Ik zie je een heel mooi hoeske. Ja. Ja, ja. Heel de titel weer bij de volgende bestjes. De geitjes. Dames en heren, met het ringsteken. Warenmarkt opgelet. We beginnen straks met de eerste ronde. Wat ben dit heel dan? 40 punten. Hinders, hè? Doet het wel goed? Voeren aanspanning. Ringrieden, ja. Ringje rieden. Voeren aanspanning. En het is in een landbouw met niks op huis gemaakt. Yes. Voor de... Nou, wat zei ik? Dat wie echt geweldig. We gaan echt een schitterende dag gewoon. En ja, net al in de band, maar ik wij huis de eigen uitzoeken. En ja, ik kist er echt wel een hele dag voor uitlokken. Ik kist morgens betiert wel heen, want er is van alles te doen. Heb ik nou boerenoptocht en al ja, zo'n soort dingen. Dus ja, ik zou er net alleen nog een midjeskoft heen geven. Dus de 14 te kwart kist er echt wel een hele dag lekker omstruinen. Dus zeker de moeite, wurg het Flyerfeest in Nijhoanne. Nou jongens, dit weer dan mijn top 5 van leuke uitjes. We hebben volle meer dingen bedenken, maar ik had er even 5 uitgeplukt. Ik ben heel nieuwsgierig. Ben we al alles naar een van deze 5 dingen tawest? Of denken we nou van, hey, dat wil ik ook eens beziekje? Of gaan we misschien nog oren tips van u, waar wij een keer als gezin heen kennen? Laat het hieronder even weten.
Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet het blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Want na het vlog, hey hoi!